plaats van een vlinderpop is dit dus een bijenpop. Hier zit dus een larwien die zich verpopt. En over 2-3 dagen dan wordt hij dop donkerder. En dan vliegt hier de vakkant trouw. En dan komt er een jonge koningin uit. Ik ga hele lietse bakjes en dan kan ik op een vrij grote schaal jonge koninginnen kweken. Van bepaalde koninginnen met hele goede eigenschappen. Zodat daarmee eigenlijk alle volken die ik ga een beetje hetzelfde reageren. En dat ze dus ik net leuk binnen en dat soort dingen. En goed helje. Wij zitten hier nog voor de bijen en er vliegen vast een stuk of 200-300 nou om u heen. Omdat we voor de kosten zitten. Maar ze door u's niks. Als je wil deze bijen ben ik heel rustig. Als je hier de hunning zitten achter de dekseltjes, dat is clear. En de hunning die nog vloeibaar is, daar zit er nog iets te volle vocht in. Dat moet ze dan nog verder indampen. Dit is bloemenhoning. Dit komt hier uit Nijgen. Dit is een raam. Die koningin leidt ongeveer 1500 eikens dijs. In zijn raam zitten 4000 plakjes daarvoor. En eigenlijk had ze ongeveer 8 raam nodig om daaruit die aantal eikens kwijt te kennen. En als ik zo'n zietraam eruit had, dan zit er meestal een protevoer nog aan de kant, een stuifmeel. En hele goede koninginnen die leidt gewoon zijn ramen allemaal vol. En wat we dus doen is dat we die ramen controleren. Dit zit er al goed uit, dus ik doe deze gewoon weer dicht.